Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Classy Girls. Kleding voor meisjes met stijl. Daar waren ze weer, de meningen dat Ronald Koeman over zijn houdbaarheidsdatum heen zou zijn, Ruud van Os. En toen was daar Groningen Feyenoord 0-2. Ronald Koeman heeft teruggeslagen op de hem bekende wijze als een winnaar. Dit is FC Rijnmond. Hartelijk welkom, goed dat je hier bent. Geldt ook voor mijn chef en vriend Ruud van Os. Ik stel je gelijk maar even de eerste vraag. Is Wiljan Vloed er bij Sparta nou nog wel of is die er niet meer? Officieel is hij er nog wel, onofficieel is hij er niet meer. Willem Brugger, president-commissaris van de Raad van Commissarissen, heeft zojuist verteld, we hebben op hoofdlijnen een akkoord met Wiljan over zijn afscheid. Maar zolang de details nog niet zijn ingevuld en er geen handtekening is gezet, is dus nog niets officieel. Chris van Nijnatten, chef voetbal van het Algemeen Dagblad. Goed dat je er bent. Jij zei net tegen mij in de schmink, toen je Ajax gelijk zag spelen tegen Cambuur. Oh, als Feyenoord ooit een keer kampioen had kunnen worden. Ja, dat heb ik dit seizoen al een paar keer gezegd eigenlijk. Maar nu vandaag word je weer met je neus op de feiten gedrukt. Ik moet eerlijk zeggen, ik zag het 1-0 worden. En toen heb ik al niet zo heel erg geïnteresseerd meer naar die wedstrijd gekeken. Maar het kan dus iedere keer ook bij Ajax misgaan. En dat is tekenend voor deze hele competitie. Bij Feyenoord ging het vandaag heel goed. Bij Groningen 0-2 werd het. Een ouderwetse tactische vondst weer van de trainer. Ja, moet je hem echt alle credits voor geven. Heeft hij goed gedaan, heeft hij goed op gestudeerd. Was ook wel, dat zal hij nooit toegeven, maar ik heb het idee dat hij dan toch uitgedaagd is de afgelopen weken, afgelopen dagen. Hè. Veel kritiek op hem, op de club, noem maar op. Ja, en dan is Koeman zijn hele carrière lang al op zijn best. Kun je zijn hele historie op nakijken. Grote wedstrijden, belangrijke wedstrijden wil hij nog eens een keer winnen. Hij had die successie wel nodig, hè? Ja. Henk Vrezer, die zat hier pas en die zei, ik kan het aan zijn lichaamstaal zien wanneer die getergd is en wanneer die terug gaat slaan. Ja, nou ja, dat kan. Als je vaak bij hem in de buurt bent, dan zie je dat. En je hoort het ook wel eens, want ik ken hem natuurlijk ook al heel lang en de laatste tijd is het contact ook niet echt prettig, want hij is gewoon boos. Het gaat hem niet goed. Maar vandaag vind ik op tactisch niveau toegeslagen en echt een volle buit uit Groningen meegenomen. Maar ja, had het ook een paar keer ervoor gedaan. Jij zei wat ik in die tactiek interessant vond, is de beide backs. Ja, beide backs. Aan de zijkanten van de verdediging. Ja, want die speelden heel erg naar voren en maakten het Groningen erg moeilijk. Drukten hun backs ook echt ver terug. Maar speelden ook allebei goed. Vooral ik spreek die naam hier uit. Congolo. Congolo, dat doe ik hetzelfde als jullie. Maar die vond ik erg goed en had ook een fantastische assist bij de eerste doelpunt. Maar ik vind ook, dat zeg ik wel eens vaker, een goede club herken je aan zijn backs. En echt een goede team. Ze hebben altijd een goede nummer 10 en een paar goede spitsen. Maar als je backposities echt goed bezet zijn, daar wordt het verschil gemaakt. En dat zag je vandaag bij Feyenoord ook. En dat betekent mag ik even één vraag stellen aan Chris? Want je refereert even in je eerdere antwoord. Ronald Koeman is boos. Ja. Hij is boos dat het AD Feyenoord niet zo steunt als dat de Telegraaf Ajax steunt. Vind je dat terechte kritiek? Nee, vind ik totaal niet terecht. Vanuit mijn opvatting over journalistiek dan. Hè. Kijk, bij het AD vinden wij het hartstikke leuk als het goed gaat met Feyenoord. Er zitten zelfs Feyenoord supporters bij ons op de redactie, dus dat helemaal geen punt. Alleen aan je verslaggeving moet je dat niet kunnen merken, vind ik. En de Telegraaf gaat daar ver in, daar vertel ik niks nieuws mee, geven ze ook gewoon toe. Zitten bij Ajax aan tafel, hebben die hele revolutie van Cruijff mee begeleid, wat heet. Ja, maar dat doen wij niet, gaan we ook nooit doen ook, dat willen wij niet. Ga je wel met hem daarover in gesprek? Nou, voorlopig even niet. Hij heeft laten weten dat dat er geen contact hoeft te zijn. Nou ja, dat accepteren wij, dat accepteer ik. Ik bedoel, er is wel een normaal contact via persconferenties en noem maar op. Je kunt wel spreken, maar het is niet zo van we gaan elkaar nog eens even bellen. Het zal misschien wel een keer gebeuren, maar niet op korte termijn. En wat vind je van die houding als mens gesproken? Als mens snap ik het wel, maar als professional vind ik het vreemd. Dan denk ik, ja joh, je weet toch hoe het gaat. En probeer niet van die lange tenen te hebben, daar word je nooit beter van. Maar goed, ik vind het prima. Ik bedoel, ik slaap er geen nacht slecht om. Gaan we nog even terug naar Sparta. En dat doen we later nog uitgebreid. Er was iemand via ons Twitter-account, @RijnmondSport, die zei, nou heeft Gert Kruijs er vorig jaar bij Dordrecht een puinhoop van gemaakt. En ik zie het hem bij Sparta weer doen. Dus het ligt niet alleen aan Wiljan Vloed. Sparta Jong Twente 0-1, een terechte nederlaag. En de vijfde thuisnederlaag van Sparta in 2014 onder leiding van Gert Kruijs. Eigenlijk hoef je dan niet meer te zeggen. Jij bent een kind van NAC. Ja. Dat kan ik me voorstellen. Ja. Dat als je ziet wat er bij Sparta gebeurt, dat je dan het enige positieve wat je eruit kan halen is, dan valt het bij ons nog mee.
Nou, nee, ik denk dat NAC veel verder is dan Sparta, omdat die aanhang van NAC anders in elkaar steekt. Heb ik het gevoel. Ik bedoel, ik probeer dat te begrijpen. Ik spreek ook maar veel verder weg of veel verder bij de oplossing? Nee, die aanhang van NAC is veel hechter. Die blijft ook niet weg dan, weet je wel. Ook al, NAC heeft ook in de eerste divisie gespeeld en bleven toch veel mensen komen. En zich ook heel erg bemoeien met wat er gebeurt. Er is ook wel eens een nadeel. Als het te rumoerig wordt. Maar ik heb het idee dat NAC dieper in Breda zit in zijn omgeving dan Sparta hier. Dat is ook niet zo raar, want je hebt ook nog Feyenoord, je hebt Excelsior. Dus dat is een andere situatie. Maar ik denk dat NAC zich heel gelukkig prijst met een vaste, compacte aanhang. En was je gisteren in het stadion? Bij NAC Vitesse, ja zeker. Ben je nog in de Botox-box geweest? Dat vond ik wel een interessante noviteit. Ja, nee, ik heb wel een keer in een box gezet. Ik zit overal, ik zit wel eens achter het doel of overal. Maar ik heb de Botox-box, ik heb niet eens gezocht eigenlijk. Maar het is misschien is een interessante commercieel concept. Dan de eerste divisie, Ruud. De 30e speelronde. En voor het eerst FC Dordrecht niet meer bovenaan. Ja, we hebben het hier al weken over. En dan praten we ook wel eens buiten deze uitzending over met Marco Bogers, de technische manager van die club. Ja, het zit er gewoon aan te komen. Het gaat steeds minder met FC Dordrecht. Jammer, we gunnen het ze van harte. Maar ja, als je 3-0 voor staat tegen Volendam en je kan dan nog met 4-3 winnen, je laat het tot 3-3 komen. En je mist dan ook nog een strafschop op 4-3. Het lukt allemaal niet en het wordt dus 3-3. Ja, dan heb je weinig recht van spreken. Ik sprak Marco Bogers in de rust gisteravond. Toen was hij euforisch, want dat voetbal was ook echt fantastisch. Ja. 3-0 stond er Dordrecht voor. En na afloop hoorde iemand anders hem praten. Ja, dan hoor je een hele andere Marco Bogers. Marco is een emotionele man. Dat is ook een onderdeel van zijn karakter en ook een onderdeel van zijn succes. Dat hij zegt wat hij denkt. Ja, na afloop was hij genadeloos over de keuzes van trainer Harry van der Ham. En ik denk dat dat ook wel kan bij Dordrecht. Dat accepteert Harry van der Ham ook, want dat hebben ze vandaag. En misschien wel morgen gaan ze daar ook nog over praten. En dan komen ze er uiteindelijk altijd wel weer uit. Maar dat is typisch Marco Bogers. Als je daar niet tegen kan, moet je niet bij Dordrecht gaan werken. Grote kop boven een artikel in het AD zaterdag. Excelsior haakt af in titelrace. Ja. Verdrietig, hè? Ja, dat was een constatering op dat moment. Ja. Bedoel je verdrietig inhoudelijk? Of, ja, dat vinden wij jammer. Ja, maar dat die kop er staat of dat zou vaker? Dat zou vaker. Ja, het kan. Dat is jammer. Zeker als je vanuit een betrokkenheid journalistiek bedrijft. Maar ja, het is zoals het is. Feyenoord daarentegen, dat doet weer volop mee. Niet om die titel waarschijnlijk, maar wel om de tweede plaats. Tactische vondst van Ronald Koeman. We hebben het net al besproken. En de eerste vraag na afloop aan Koeman was... had dat ook een beetje te maken met de slechte staat van het veld in Groningen? Nou, dat heeft wel meegeteld. Maar ik vond vooral het feit dat ook richting tegenstander... vond ik dat we... Dat we verdedigend een mannetje extra wilden hebben. Omdat ik het ook het idee had, hier kunnen wij een tegenstander mee verrassen. En dat zag je ook in de eerste helft. En ja, dan moet je het afdwingen dat je de goals op goede momenten maakt. En het allerbelangrijkste wat ik daarvan vind, als je het verandert. Het moet wel bij spelers passen. En heel eerlijk gezegd heb ik best vaker nagedacht in dit seizoen over op deze wijze te spelen. Want we hebben genoeg verdedigers, we hebben genoeg centrale verdedigers. We hebben backs die aanvallend kunnen spelen. Schaken krijgt meer vrijheid. En dat zag je ook. Oké, het ging uiteindelijk ten koste van Boetjes. Dat is jammer, maar in het programma van deze week, met Ajax vorige week, met het Nederlands elftal voor hem, nou ja, was dat ook niet slecht om hem achter de hand te houden. De laatste keer dat je hier was, denk ik, was toen je vader hier lag opgemaakt. Was het een rare middag voor jou? Ook wel een emotionele middag daarom? Ja, wel. Je ziet natuurlijk de Koeman-tribune. Ik zie de plekjes waar we het afscheid in het stadion mee met mijn vader, rondom mijn vader toen gevierd hebben. Ja, dan is dat moeilijk. Maar ik heb me geprobeerd te focussen op het voetbal, op de wedstrijd, op de voorbereiding. Maar ja, ik ben ook een mens en dan krijg je ook momenten natuurlijk over je vader dat hij er niet meer is. Dus, maar ja, de punten vergoeden veel, niet alles, maar wel veel. Dat kan hij ook, hè? Soms die onaantastbaarheid en die afstandelijkheid. Maar hier is hij toch kwetsbaar. Ja, maar ik denk eigenlijk dat hij dat altijd is. En dat maakt hem ook wel mooi, vind ik, Ronald Koeman. Maar juist op die momenten wordt hij ook venijnig om zichzelf te beschermen. Want ja... Wat hij nu aanroert, dat is niet het hele verhaal natuurlijk. In de afgelopen paar jaar heeft hij natuurlijk wel het een en ander van zijn kiezen gehad. Hè? Zijn vrouw is hartstikke ziek geweest, gelukkig wel helemaal beter. Hij is zijn zaakwaarnemer verloren, geen Lagendijk. Heel erg. Hij heeft natuurlijk een blauwtje gelopen bij de KNVB. Dat is in dat verband iets van een heel andere orde, maar toch ook niet leuk. En verliest zijn vader. Dus
Ik snap het wel, ja. Dat je dan wat wankelmoediger wordt dan normaal gesproken. Hij zei ook, zit niet in dit stukje. Wat ik zo goed vond vandaag is, we hadden een tactisch plan en dat hebben die spelers echt voor 200% uitgevoerd. Ja. Was dat ook een demonstratie van de spelers die zich erger aan het gedrag van Pelle, van we kunnen het ook wel zonder hem? Nou ja, zo heb ik het ook wel geïnterpreteerd toen ik ernaar zat te kijken en er met collega's ook over gehad. Het lijkt daar gewoon verdomd veel op. Ik heb het idee al wel wat langer dat Graziano Pelle is natuurlijk een goede voetballer, daar gaat het verder niet om. Maar is wel erg belangrijk gemaakt binnen Feyenoord. En als je dat bewust doet, dan gaan anderen zich minder voelen. En dat zag ik wel eens terug in het spel van Feyenoord. Eigenlijk bij alle jongens wel. En als je ze dat op de man afvraagt, gaan ze dat ontkennen. En dat is ook macho, weet je wel, dat kan mij uitschelen. Maar dat gaat erin zitten. En Pelle, dat sijpelt nu steeds meer naar buiten. Hij heeft ook achter de schermen gewoon een nogal dominante rol gespeeld. Ja, dat vind ik niet goed. Maar het is nog eeuwig zonde. Stel nou dat je het fijne van vandaag combineert met de goede Pelle. Ja. Dan ben je in Nederland een wereldploeg. En dat dan niet loopt door gevoelens van spelers. Ja, dat is eeuwig zonde. Daar doe je jezelf tekort mee. Ja, doe jezelf tekort mee. Maar dat zijn van die processen die ontstaan gewoon. En probeer het dan maar eens tegen te gaan. En daar heb je als leiding natuurlijk, hè, als trainer, maar ook als technisch directeur, noem maar op, heb je er ook een taak in om dat te beheersen. En ik vind, nogmaals, wat ik net zei, Pelle werd gewoon een beetje te belangrijk. Ook tactisch, hè. Want ik bedoel, ik had wel eens het idee dat iedere bal naar voren moest richting Pelle. Moest hem in stelling brengen, hij moest scoren. Dat is ook prima als je ze ook allemaal maakt. Maar je merkte toch dat je wel super kwetsbaar werd. Dus wij hadden vanmiddag bij ons op de radio Raymond Verheijen als analist van de wedstrijd. Stond gisteren in het AD een groot stuk met hem. Ja. En hij zei, het zegt ook wat over jou als trainer, als na 2,5 jaar het belangrijkste tactische wapen nog steeds is die lange bal op Pelle. Ja, nou, daar heeft hij helemaal gelijk in. Daar is helemaal niks tegen in te brengen. In die zin, ja, zegt het ook iets over de kwaliteiten van Koeman, waar ze nu staan. Ik heb hem hoog zitten, hoor, gaat het niet om. Maar misschien is het net een jaar te lang geweest. Nou, mag ik het dan voor Koeman opnemen? Want het is wel een spits die doelpunten maakt. Ja, het is toch logisch dat de bal gaat naar de man die de doelpunten maakt? Ja, dat klopt. En het gaat ook om de korte termijn, dat begrijp ik. Het zou een zegen voor het Nederlandse voetbal zijn als Feyenoord kampioens geworden dit jaar. Maar dat is de korte termijn. Voor de lange termijn moet je ook zorgen dat die andere spelers beter worden. En die zie je nu, die jonge talenten, nou, die haperen een beetje dit seizoen. En dat vind ik jammer voor Feyenoord. Dat vind ik over. Ik bedoel, dat is helemaal geen kritiek op Koeman, persoonlijk. Maar je ziet het wel gebeuren en daar is hij verantwoordelijk in. Daar gaan we dan heel even op door, want ik noemde de naam Raymond Verheijen al. Die was vanmiddag in onze studio en hij reageerde ook even over die rol van Koeman ten opzichte van de selectie van Feyenoord en de ontwikkeling daarin. Als je de situatie nu bij Feyenoord bekijkt en je realiseert dat Frank de Boer en Louis van Gaal hoger zouden staan met Feyenoord dan Ronald Koeman, dan is de klinische conclusie dat de spelers bij Feyenoord nu niet hun eigen plafond bereiken, maar nu tegen het plafond van de trainer aanlopen. Nou, en daarom is het denk ik ook een hele goede zaak dat we een wisseling van de wacht krijgen, zodat volgend jaar de spelers hopelijk ook hun eigen plafond kunnen bereiken. Komt niet uit Sjaarloos, hè, Ruud, deze man. Maar is helemaal niks mis mee. Nee, zeker niet. Laten we geen Calimero spelen. Wat hij zegt, Verheijen zegt altijd, ik baseer me op feiten. Want subjectiviteit, dat is de dood in de pot in zo'n discussie. Ja, ik ben een fan van hem. Alleen in dit geval spreek ik hem tegen. Hij presenteerde namelijk bijna als feit dat Feyenoord hoger zou hebben gestaan met Frank de Boer als trainer. Ja, dat is niet met feiten te onderbouwen. Dat is een gevoel. En als je op gevoel gaat filosoferen, Chris, denk je dat hij gelijk heeft? Ja, denk ik wel, maar dat is ook interpretatie. Ik denk wel dat hij gelijk heeft. En waarom? Wat ik eigenlijk daarnet ook zei. Je ziet gewoon een hapering ontstaan binnen de club. Hè? Niet alleen de selectie, het hapert een beetje. Nou, dan moet er wat gebeuren. Nou, nieuwe trainer, goede zaak, denk ik. En volgens mij hebben ze in Rutte ook een goede opvolger. Want? Ja, ik heb vertrouwen in die man, omdat mensen om me heen die echt in het voetbal werken, ook en op dat kompas vaar ik, die zijn echt razend enthousiast over hem. En ik weet ook wel dat hij een beetje lispelt en wat moeilijk uit zijn woorden komt. En het is natuurlijk geen great communicator, maar het is gewoon wel een intens voetbaldier. Is heel erg met voetbal bezig en is ook heel, juist op dit moment denk ik dat hij goed is voor Feyenoord, omdat hij heeft bewezen bij de clubs waar hij heeft gewerkt, dat hij ook met spelers die even moeite hebben met weer een nieuwe stap te zetten, die brengt hij echt verder. Het is echt een man die heel erg goed naar Guus Hiddink geluisterd heeft. De extra kwaliteiten van Hiddink,
daar heeft hij veel uit opgepikt. Bellen elkaar ook nog vaak, hè? Hebben veel contact met elkaar. Toch denk ik dat je bij Feyenoord wel een great communicator moet zijn als trainer. Ja. Ik denk dat het daar, stel dat het in het begin tegen gaat vallen, dat men daar gelijk over gaat vallen. Ja, hij begint een beetje op een achterstand à la Adrie Bogers bij Sparta. Op een ander niveau, ik kan het zeggen, dat vind ik niet vergelijkbaar. En communicatie is na voetbal de core business in het voetbal. Dat geef ik toe, maar het begint met het voetbal. En ik vind hem echt een goede voetbaltrainer. Dat hoor je van iedereen, inderdaad. Ja, dat hoor ik echt van de spelers die met hem gewerkt hebben. Trainers met wie hij gewerkt heeft. Het is gewoon een uitstekende... Maar nou is er wel één ding, hè, Chris. Ja. Nou zegt Verheijen, vakman, zonder enige twijfel. Maar nu feiten, zijn ploegen... In de afgelopen 10 jaar hebben in maart, april, mei altijd een enorme terugslag gekend en daardoor de prijzen gemist. Ja, ik neem het zo van je aan, want dat heb ik nu even niet paraat, die data. Maar ja, wat zegt dat? Ik bedoel, dan gaat het volgend jaar ook niet lukken? Weet ik niet. Iedere start die hij maakt is ook weer een andere. De situatie waarin de selectie van Feyenoord verkeert is echt een heel andere als de manier waarop hij bij Schalke 04 begon. Ik vind dat een beetje appels met peren vergelijken. Ik hou wel van die aanpak van Verheijen, hoe hij kijkt naar het voetbal. Maar ja, de factor emotie en de factor van de ontwikkeling waar je in verkeert als team en als individu, ja, dat speelt ook een rol. Dus ja. Wat ik heel opvallend vond in de publieke opinie, want het is natuurlijk toch belangrijk of het legioen zo iemand in de armen sluit. Twitter, Facebook, alleen maar negatief. En toen kwam Van Hanegem. Ja. En die deed een statement. Ja. En die zei, ja, ik weet het ook niet natuurlijk. En geen prijzen gewonnen. Maar hij zit in elk geval als mens goed in elkaar. En toen zag je die mening ineens totaal kantelen. Ja, kan je nagaan hoe belangrijk Van Hanegem van Feyenoord is. En hoe belangrijk het is dat Feyenoord die man snel bij de organisatie haalt. De woorden van Robert Eenhoorn galmen nog na in mijn hoofd van vorige week. Maakt niet uit wat hij doet. Als hij maar bij Feyenoord wat doet. Misschien wel à la Eusebio bij Benfica en Charlton bij Manchester United. Maar wat ik het mooie van Van Hanegem altijd wel vind. Als we met z'n allen linksaf gaan, gaat Willem altijd in zijn eentje rechtsaf. En andersom. Dus maar in dit geval vind ik het wel mooi dat hij het voor iemand opneemt die op dat moment zwaar onder vuur ligt. Ja, maar daar heeft je een handje van. Hè? Het mooiste voorbeeld uit het recente verleden van Willem en Feyenoord is wat hij deed toen Feyenoord met 10-0 verloor bij PSV. Ik weet nog goed dat hij me toen belde en zei van ik ga hem niet, want ik help hem altijd met zijn column. Ik ga niet Feyenoord nu afbreken, ik ga er gewoon voor liggen. Deze club moet nu geholpen worden. Ja, zo zit Willem in elkaar. En dat doet hij ook met mensen. Dat vind ik wel mooi. Ik ben het met jou eens, wat je net zei. Denk jij dat hij uiteindelijk die grootheid, zonder het te overdrijven, en zijn enorme invloed op dat legioen uiteindelijk echt in kan zetten voor die club? Ja, ik denk dat Willem zelf niet zo stilstaat bij de impact van zijn woorden op het legioen. Dat weet je wel enigszins, maar... Het is gewoon een heel authentiek karakter die gewoon doet wat hij wil. En omdat mensen zijn echtheid onderkennen en ook weten dat zijn liefde voor Feyenoord, dat echt oprecht is en diep gaat, kan hij van ongelooflijk belang zijn voor Feyenoord. Alleen moeten mensen binnen Feyenoord daar gewoon eens even over na gaan denken en met hen praten. En dat buiten de camera's van RTV Rijnmond en de bloknotes van het AD... Ga eerst eens gewoon met elkaar zitten praten met elkaar en kijk wat je kan betekenen. Ik denk dat Willem, alleen zijn aanwezigheid al in de Kuip en bij Feyenoord, dat positief uitpakt. Gaat dat binnenkort gebeuren, dat praten? Ik ga er vanuit van wel. Dat is al toegezegd. Ja, door Martin van Geel, na zijn verjaardag gaan we praten over een functie. En ik denk dat Rutte juist het type trainer is die openstaat voor iemand als Willem van Hanegem. Ja. Even terug naar de afgelopen vrijdag. Koeman, de persconferentie. Ja. Die zei, als wij vierde worden, dan halen wij onze doelstelling. Ja. En toen, ik raakte toen een beetje de weg uit. Want ik hoorde in het begin van het seizoen, we gaan vierde worden. Toen hoorde ik, toen het heel goed ging, van ja, dat hebben we tegen jullie gezegd. Maar tegen die spelers was natuurlijk de doelstelling kampioenschap. En nu gaat het weer wat minder. En dan, zo kan je toch... Geen vaste koers varen. Ja, ik vind het ook een beetje raar. Misschien zei hij dat wel door de actualiteit gedwongen. Het zat niet lekker in zijn vel of zo. Maar weet je, ik kijk daar simpel tegenaan. En ook een beetje gesouffleerd door Willem. Hè, want die spreek ik iedere week over deze kwesties. Als Feyenoord geen landskampioen wordt, dan heb je gewoon een waardeloos seizoen. Zo moet je denken. En dat is ook gewoon. En dat is vooral dit seizoen. Ik bedoel, dat zei je net helemaal aan het begin al. Het is ook echt waar. Als ze toch één keer kampioen hadden kunnen worden, is het dit jaar. En als je dan ben je niet meer blij met de vierde plaats. Onzin. Ik kan me niet voorstellen. Ik geloof dat ook gewoon niet. En als je daar eens goed over ging communiceren. Nou. Ja, maar dat vind ik zo mooi. Dan, kijk, Koeman zegt de ene keer, zoals jij het nu schetst, links, de andere week rechts. En dan weer de week daarna links.
Dat heeft ook een beetje met zijn luisterend gevolg te maken. Als niemand zijn vinger opsteekt, gaat hij volgende week weer de andere kant op. Als hij niet tegen wordt gesproken, kan hij dit soort dingen blijven zeggen. En het heeft ook wel met onze rol te maken. Weet je, ja. Media moeten er ook eerlijk in zijn. We vragen er denk ik iedere week naar. Hè? Dan jij, dan ik. Ik bedoel, ja, moet hij misschien ook wel eens moe van en dan zeg maar wat dan. Het is ook een mens. Johnny Wolf zat hier vrijdag en die zei... ja, jongens, jullie kunnen het zo complex maken als jullie willen bij Sparta... maar er helpt gewoon maar één ding, dat is winnen. Ja, en dan verlies je thuis van Jong Twente. Ik gaf hem net de hand na de wedstrijd, John. Ik zeg, en nu? En toen deed hij het zwijgen toe en liep weg, want ja, hij weet het ook niet. En het ergste is dat niemand het meer weet bij Sparta... maar bij Sparta wordt nu wel het ultieme bewijs geleverd. Als het rommelt in de top, zie je dat terug op het veld. En mensen kunnen dat ontkennen en zeggen... ja, laat die spelers maar winnen. Gaat niet. Het is een puinhoop bij die club... En dat krijg je uitbetaald op zondagmiddag om 2:30. Sparta, Jong Twente vanmiddag op het kasteel 0-1. Gert Kruijs na afloop heel verdrietig. Ook vandaag zijn we niet in staat geweest om tot acceptabel voetbal te komen. Sterker nog, we zijn opnieuw onderuit gegaan. En je gaat me opnieuw vragen van hoe kan dat? Ja, ik heb er net met de trainers nog lang over zitten praten. Het blijft een heel ongrijpbaar voor mij en de trainers op dit moment een fenomeen. Maar jij bent wel de verantwoordelijke. Ja. Jij het al niet weet, hoe moeten de rest van de mensen het dan weten? Ik heb je gezegd dat ik de verklaring niet wist vandaag na de wedstrijd. En natuurlijk zijn we voortdurend bezig om te kijken hoe we het kunnen oplossen. Dus Sinclair, ik zeg niet dat ik het niet meer weet. Hè, want dat is misschien waar je een beetje naartoe wil. Dat zeg ik niet. Voor vandaag heb ik je uitgelegd dat de strategie vandaag niet werkt. En ondanks het feit dat we de hart onder de riem. En hoe nu verder... Ja. Ons herpakken om te kijken welke spelers er straks weer wel helemaal fit bij zijn. Hè? Want we hebben nog een lawine aan spelers die we achter de hand hebben. En wellicht kunnen die de kentering teweeg brengen. Want ja, ik zei al dat we een aantal jongens hebben die eraan komen. Best zijn ingevallen. Bukari wordt fitter en fit. Ik vond onze spits het goed doen, jongen. Dus dat zijn wel de dingen waar je natuurlijk verder mee kan. Tot nu toe denk ik ook dat je zelf kritisch bent. Heb je de Ja, nog helemaal niet aan de praat gekregen. Daar heb je gelijk in. Maar dat hebben we nu al een aantal keren gezegd. Ik heb mezelf ook al geanalyseerd. Ik zeg het opnieuw dat ik absoluut ook heel erg teleurgesteld ben en heel erg ontevreden ben over de manier waarop ik functioneer. Want uiteindelijk, Sinclair, weet ik ook wel dat de trainer, dat is de man die verantwoordelijk is. Het is lastig. Maar ja, wat moet ik dan doen? Wat zou jij doen dan? Ik ben hier om de vragen te stellen en jij bent voor de antwoord. Ja, nee, dat is ook zo. Nou ja, dat was het antwoord. Ja, Ruud, dit heb ik nog nooit gezien. Dat een trainer aan een journalist vraagt. Twee dingen. Heb jij nog een idee? Twee dingen. Wij met z'n allen van de Nederlandse journalisten zijn fan van Gert Kruijs. Wint allemaal een aardige kerel. Andere kant van het verhaal. Als er dit seizoen bij Sparta nog geen trainer was ontslagen... had men al lang afscheid van hem genomen. Ja. Maar omdat Bogers al vanaf gehaald is... omdat Van der Laan er al vanaf gehaald is... kan Sparta zich in de media natuurlijk niet permitteren om een derde trainer ervan af te halen. En dat is de reden waarom hij nu nog zit. De resultaten zijn natuurlijk dramatisch. Ze zijn niet matig, ze zijn niet slecht. Nee, de resultaten zijn dramatisch. En daar wordt een trainer vaak op afgerekend. Maar ja, voorlopig mag hij blijven. En jij zei net beneden, Chris, wie zou er eigenlijk nog de baas zijn bij Sparta? Ja, dat vraag ik me af en toe af. En ik heb daar geen idee meer van. Ik weet wel hoe die posities ingevuld zijn, maar wie draagt daar nu de club? Want dat is waar Sparta natuurlijk nu ontzettend behoefte aan heeft. Als ik kijk naar die man, Gert Kruijs, ik vind hem eigenlijk heel erg ontwapenend net. Ja. En ik vraag me tegelijkertijd ook af, ja, wie zou het daar als trainer beter doen dan? Kijk, zo'n club in deze situatie, in de eerste divisie, Jupiler League, daar moet vooral stabiliteit zijn. En op basis van die stabiliteit ga je verder. Ga je met die spelers verder. Maar dat zit er nu totaal niet in. In alle geledingen is dat weg. En dan vind ik het bijna sneu als dan daar een trainer op afgerekend wordt. Of het nou Gert Kruijs is of een ander. Ik bedoel, het niveau waarin en waarmee hij moet werken. Ja, dat is voor iedere trainer moeilijk. Dat zou Van Gaal ook lastig vinden daar, denk ik. Noem maar eens iemand. Wie moet het dan doen? Of wie zou het beter doen, vraagt Chris. Diezelfde vraag zou je voor de algemeen directeur ook kunnen stellen als Vloed straks weg is. Ja, maar dat is nu wat gaande is bij Sparta. Een groep gefortuneerde Spartanen, laten we het zo maar noemen, heeft de RVC onder druk gezet van joh, we moeten nu van die Vloed af. Nou, eerst TD weg
En nu ook AD weg, kwestie van tijd. Maar die groep gefortuneerde Spartanen heeft niet echt een frontman. Heeft geen Pim Blokland, om het maar eens zo te zeggen. Of zoals 10 jaar geleden deden Alex Klein en Rick Moorman het toen bij Sparta. Toen Peter Bondas uiteindelijk werd aangesteld. Die frontman is er niet echt, dus er is niet echt een aanspreekpunt. Dus je kan die mensen zo een beetje off the record allemaal bellen. Maar niemand wil zijn verhaal voor een camera doen, nog niet. Ja, ik ben ook benieuwd, want er zijn een heleboel geruchten. Met welke namen zij gaan komen als morgen blijkt dat William Vloed niet meer de directeur is. Voor alle duidelijkheid in het proces, hè. Dus er is een voorzitter van de Raad van Commissarissen. Ja. Die zegt, ik vind dat Vloed uitstekend functioneert. Heeft hij 40 keer gezegd, geloof ik. Die hem nu toch een soort van gaat ontslaan. Omdat er mensen zijn die wij allemaal niet bij naam kennen. Die zeggen, maar wij willen dat hij weggaat en dat willen we ook wel betalen. Ja, dat zijn de mensen die het voor het zeggen hebben op het kasteel. Want dat zijn de sponsors. Sponsors hebben het voor het zeggen. Wie betaalt, bepaalt. Zo simpel is het. En dus moet Brugge door de knieën, ook al wil hij dat niet. Maar uiteindelijk denk ik dat Brugge er zelf ook de dupe van wordt, ja, van die datendrang van die groep gefortuneerde Spartanen. En is er nou niet één naam waarvan we kunnen zeggen, nou, als die nou algemeen directeur wordt, dan hebben we het lek. Ik zeg niet dat de man die ik nu ga noemen algemeen directeur moet worden, maar ik zie wel, ik merk wel dat Cor Pot wel wat voelt voor een terugkeer. En weet je waar ik aan dacht? Aan Pim Doesburg junior. Ja, dan moet jij nu antwoord geven, want het is jouw gedachte. Nou, zakenman is dat. En opgeleid bij Sparta. Zijn vader is natuurlijk de grote recordwedstrijdhouder, om het zomaar te zeggen. Ja, ik weet niet of dat een kwalificatie is om een goede directeur van Sparta te zijn. Nee, maar zijn vader heel veel wedstrijden bij Sparta heeft nee, gespeeld. Nee, maar wel. Ze zoeken iemand, ja, die dat Sparta-gevoel met zich meedraagt. Ja. En die commercieel gezien wat met zich meedraagt. Nou ja, vorige week hebben we Wim Rijsbergen naar voren geschoven als nieuwe commissaris van Feyenoord. Ja. Wellicht dat we nu Pim Doesburg junior naar voren kunnen schrijven als directeur van Sparta. Zoek jij nog een baan, Chris? Dan wij regelen het verder. Ik heb een hartstikke leuke baan. Boukari speelde weer. Ja, die viel in. Ja. Ja. Ja, wat ik zo sneu vind voor Nordin Boukari, omdat ik hem destijds in het begin van deze eeuw heb zien doorbreken als een fris en geweldig talent. Als hij er nu inkomt, dan gaan mensen een beetje lachen, omdat hij wat steviger is en wat minder flexibel over dat veld beweegt. En dan dat vind ik sneu voor iemand die best een mooie carrière heeft gehad. Onder andere bij Ajax gespeeld, heeft veel buitenlandse clubs gehad. Ja, nu bij NAC meerdere keren. Nu wordt er lacherig gedaan over Nordin Boukari. En als hij dan mag aanleggen voor een vrije trap, dan hoop ik juist ook voor hem, Zo vlak voor het einde gebeurde dat vandaag, dat hij hem erin schiet, omdat dat de mensen kan overtuigen van dat er toch nog wat toegevoegde waarde kan zijn. Maar helaas, ook bij hem lukt het niet. De huidige technisch directeur van Sparta zat gisteravond op de tribune bij FC Dordrecht en zag een contractspeler van Sparta, die verhuurd is aan FC Dordrecht, 3 keer geweldig scoren. Paul Gladon. Ja. Maar daar hebben wij ook van gezegd, hier aan deze tafel, dat is geen geweldenaar. Sterker nog, dat heeft de technisch directeur Marco Bogers ook gewoon toegegeven. Dus nu scoort hij er 3. Hadden er 4 moeten zijn vanwege een gemiste strafschop. Nu moeten we niet gelijk gaan doen alsof dat de beste spits ter wereld is. Maar toch moet je daar ook wel weer een analyse op loslaten. Van waarom is dat dan? Hè? Kijk, je weet in de plantenwereld, een palm groeit wel in het zuiden van Europa. Maar hier niet. Maar het blijft gewoon een goede boom. Ja. Het is maar net, waar word je tot wasdom gebracht? En wie weet is dat wel de inbreng die Leo Beenhakker kan hebben. Dat hij een soort van klimaat schept waarin spelers zich iets makkelijker ontwikkelen. Spelers van dit niveau dan. Hè? Dat hij daar wat aardig mee omgaat. Ja, want dat zie je wel. Mensen gaan bij Sparta slechter spelen. Nou ja, maar dat kan komen omdat er gewoon een vervelende cynische sfeer hangt onderhand. Met wat ik hoor, ik herken dat, want dat heb je bij NAC ook gehad en bij meer clubs. Van die anonieme geldschieters, weet je wel. Ja, die zijn leuk om de boel gaande te houden. Maar zijn ook dodelijk, want als het niet goed gaat, dan zijn ze anoniem, hebben ze contact met supporters en met journalisten. En helpen ze de club ook niet verder mee. Terug naar Dordrecht. Stond in de rust van de wedstrijd tegen Volendam met 3-0 voor, zoals gezegd. Het werd uiteindelijk 3-3. En na afloop de trainer Harry van der Ham, hij kon het nog steeds niet geloven. De eerste helft ben je gewoon heer en meester. Het is gewoon genot om naar te kijken. Dan voetbal je goed. Je bent weg van 40 minuten hoog balbezit gehad. En een paar goede goals gemaakt. En er is ook aangegeven dat je moet blijven voetballen. Ga er niet te lange bal spelen. Ze zullen wat meer druk geven. Dat betekent dus dat je veel dynamiek op het middenveld moet hebben. Die kiest toch veel te snel de lange bal. En dan moet hij veel geduldiger zijn. En dan loop je eigenlijk in het mes bij Volendam. Want dan ga je ruimte weggeven. Ja, en als je ruimte weggeeft, dan kunnen ze voetballen. En dat deden ze ook. Ik zit hier gewoon echt met een kutgevoel. Ja. Ik denk, ik heb gewoon echt een kutgevoel. Als je die penalty maakt, dat is natuurlijk helemaal fantastisch. Alleen nu maak je hem niet en dan blijft dat gevoel toch hangen.
De groep is zeer teleurgesteld en aangeslagen, wat logisch is. Maar ook nu nog heb je het in eigen hand. Bij de tweede goal van Volendam ging Warne Haan, de keeper van Dordt, niet vrij uit. En de derde goal was een blunder. Was een blunder en dat is gek, hè? Hij heeft getekend bij Feyenoord. Toen dat gebeurde zag je Erwin Mulder steeds beter gaan spelen. En nu zie je de laatste weken Warne Haan toch foutjes gemaakt. Het gebeurde bij Eindhoven, het gebeurt nu tegen Volendam. Ja, dan gaan we toch dadelijk een eerlijke strijd krijgen. Daar waar andere mensen, waaronder jij, dachten van die Haan gaat met twee vingers in de neus Mulder uit de goal spelen in de Kuip. Ja, ik moet dat nog maar zien, want er komt nu een andere factor bij, de factor druk. En dan gaat ook Warne Haan gekke dingen doen. Jij ook pessimistisch wat dat betreft? Nee, daar zie ik hem te weinig voor, geef ik eerlijk toe. Ik volg wel zijn ontwikkeling in de krant, af en toe op tv, maar nee. VVV uit, Helmond thuis en Willem II uit nu voor FC Dordrecht. Dus op 4 april weten we het. Nou, inderdaad, kijk, wat wel het voordeel is, Marinus Dijkhuizen, de trainer van Excelsior, zei in de race naar een mogelijke titel, wij komen geen concurrenten meer tegen, dus kunnen wij geen echte slag slaan. En dat heeft Dordrecht dus gelukkig nog wel. Alleen Dordrecht in deze vorm moet oppassen geen kanonnenvoer te worden voor die drie tegenstanders. Over die Marinus Dijkhuizen gesproken. Die speelde met Excelsior afgelopen vrijdag bij Fortuna Sittard. 2-0 voor, uiteindelijk een 2-2 eindstand. Ja, en dan zegt Dijkhuizen na afloop, er had meer in gezeten. Ik denk dat de kansverhouding misschien wel 4-10 was of zo vandaag. Hun speelde best wel ook wel aardig hoor. Stopte een hoop energie in de wedstrijd. Dus qua veldverhoudingen was het misschien nog wel gelijkwaardig. Maar qua kansverhouding waren we veruit in de meerderheid en zeker de kansen op 1-3 en 1-4, eigenlijk 1-3 alleen natuurlijk, die waren heel groot en speelden we slecht uit. Ja, dan weet je dat je hem ook om je kop kan krijgen. Met Janga zonder Hutte? Ja, opmerkelijk. En zonder Blij. Ja, opmerkelijk. Ja, ik vind het bijzonder, hè? Echt leuk dat Excelsior het zo goed doet de laatste weken. En dan hoop je dat ze die lijn doortrekken. Maar ja, iedereen weet, er is geen één ploeg in de Jupiler League die een hele seizoenshelft zonder slechte resultaten doorkomt. Dus Excelsior loopt er nu tegenaan. Aanstaande vrijdag is het Excelsior MVV. Ja, laat dan maar zien dat je je herpakt. Er is een trend in de huidige voetballerij om, als je een trainer hebt ontslagen en je neemt een nieuwe en die doet het niet goed, dat is ook de relatie een beetje naar Gert Kruis, om dan die volgende trainer toch maar weer te ontslaan. We hebben Meulensteen gehad bij Fulham, we hebben Van Marwijk gehad bij HSV, we hebben Calderwood gehad bij de Graafschap. In die zin is misschien Gert Kruis' positie ook helemaal niet zo zeker. Nee, het kan zomaar gebeuren dat hij er ook weer uitvliegt. Maar ja, ik haal het dan altijd mijn schouders wel op en dan denk ik, hoeveel word je daar nou beter van en op basis waarvan doe je dat dan? Ik moet er ook aan denken als ik net Dijkhuizen zie, want die wilde toch erg graag hoofdtrainer worden van Excelsior. Maar dat kon niet, want het moest Thomasson worden. Ja. Nou, die gaat vervolgens weg. Hij neemt het over. Volgens mij gaat het niet slechter. Maar, dus, maar Sparta kan dat toch niet doen? Ze moeten Bogers nog doorbetalen, die hebben ze doorbetaald. Vloed moet dadelijk door worden betaald. Gert Kruis heeft nog anderhalf jaar contract doorbetalen. Ja. Er zijn dadelijk meer mensen die doorbetaald worden dan die daadwerkelijk werken voor Sparta. Ja, en dan ben je weer waar Jan Evers hier was een aantal weken geleden. Die zegt, ja, je moet in één keer helemaal schoon schip maken en niet meer naar het geld kijken. Er moet nu iemand opstaan of een groep mensen die gewoon het hele bedrag op tafel leggen. Toen ik dus van de week hoorde dat Alfons Groenendijk weggaat bij Ajax, toen dacht ik, zou dat te maken kunnen hebben met Sparta, daar waar hij als speler grote successen beleefde, bijna trainer vorig jaar. Ik dacht van, nou, ik ga die mensen, die gefortuneerde Spartanen, maar eens contacten en zeggen, heeft het een met het ander te maken? En daar kreeg ik als antwoord 0,0. Dus helaas, ik had Groenendijk graag zien werken op het kasteel. Daarmee zit het erop, Chris. Of jij moet zeggen, ik heb nou nog iets zitten bedenken tijdens deze uitzending. Ik hoor je net zeggen over wat Eversen zei. Hè? Ja. Dat er moet nu een groep op. Het klinkt allemaal leuk en aardig, maar je kunt ze moeilijk een pistool op hun borst zetten en zeggen van nou binnenkomen en betalen. Volgens mij moet je nog een stap daarbij zetten. Je moet gewoon tegen die mensen zeggen, luister, maar jullie krijgen het ook voor het zeggen voorlopig. Je bent ook echt officieel aandeelhouder. Dat maken we juridisch in orde. En neem het voor een bepaalde tijd over bij Sparta. En alleen dan kan het. Want mensen gaan natuurlijk niet meer een heleboel geld in Sparta gooien zonder dat ze daar invloed hebben op wat daar met hun geld gebeurt. Dus ik denk dat Sparta daar eens over na moet denken. Gewoon de schulden die ze nu hebben omzetten in aandelen. Dat is bij meer clubs gebeurd. Hebben ze al gedaan, hè, vorig jaar? Is het volledige schulden aandelenpakketjes voor 250.000 euro. Dus dat betekent dat die mensen die nu geld in Sparta hebben, die zijn ook echt de baas. Er zijn een aantal aandelen verkocht, maar de man die het grote tekort van 1,5 miljoen heeft afgedekt, dat is Henk Rodenburg, die heeft zijn schuld dus omgezet in aandelen. Dus dat is al aan de gang. Ze hebben dus al 20% van de club weggegeven. Maar ja, hoe vaak kan je dat trucje uithalen? We moeten ermee stoppen, mannen. Okay.
Ik kan er niks aan doen, maar ik vond het hartstikke leuk dat je er was. Dus ik vind het leuk als je nog een keer terugkomt. Geldt ook voor Ruud van Os, maar daar kunnen we, die kunnen we toch niet weigeren. En uiteindelijk draait het natuurlijk allemaal om jou. Je was een fantastisch publiek. Bedankt voor het kijken. Dag. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Classy Girls. Kleding voor meisjes met stijl.